Goedemiddag. Goedemiddag. Kom er zo aan. Eet al even dit zo. Ja, doe vooral. Dat is een serieus bouwwerk. Ja, dat is elk jaar, hè. Kijk, er staat ook precies waar het moet staan. Zie je dat? Staan, 2, voor, muur Ja, voor. we breken hem straks ook weer af, dus... Nee, maar dat is wel handig als je weet hoe je het elk jaar weer op moet bouwen, hè? Ja, het is toch elk jaar weer een verrassing hoe het was. Je maakt altijd weer een foutje. Zo. Ja, dan denk ik bij mezelf, het kan in mijn optiek 2 dingen betekenen. Of het heeft iets met Halloween te maken of iets met kerst. Nou, hou de Halloween maar aan. Oké. Dit wordt elk jaar hebben wij even een grotere Halloween overkapping. En dit is, want hier komt nog zeil overheen. Dit wordt helemaal af. En dan wordt het een spookhuis of zo? Ja, voor de kinderen. Dit is echt een serieuze oppervlakte, ja. Ja, want dit gaat hiernaast nog door, hè. Ja, ik zie het. Dus u heeft de buren die net zo fanatiek De zijn? buurman die helpt net zo fanatiek mee met mij. Alleen hij breekt met bijna een vinger met boren. Hij schoot uit. Dus hij is hem aan het koelen. Die man die heeft... Dus de buurman is geblesseerd? ja, hiernaast. Is dat nu net gebeurd? Ja, net. Oh. Ik zal hem even roepen, want hij vindt het altijd wel leuk als mensen komen kijken. Dus, Ja. Maar, van wie zijn jullie? Wij zijn van, ons autootje staat daar, Ja, wij zijn van L1. Alleen, ja, die zijn hier al bezig filmen. Wanneer? 2 jaar terug. 2 jaar terug. Het verleden jaar was Jeugdjournaal en daarvoor was TV 11. Oh, jullie zijn hartstikke bekend. En de krant is hier geweest. Hebben hier foto's lopen maken. Moest ik ook net doen alsof ik aan het werk was, terwijl ik helemaal niks meer te doen had. Oké. Nou, bij Maar ons nou wel, nou heb ik genoeg te doen. bij ons hoeft dat niet. Ik heb, nou heb ik genoeg te doen nog. Doen alsof hoeft bij ons niet. Nee, het was, nee, maar het is, ik zal hem eens roepen. Kijken hoe het met z'n dingen gaat. Ik zei al, moet je naar de dokter, dan gaan we gelijk. Maar... Dat toch niet? Ik ben Bas trouwens. Ron. Hi. Was... Even checken of die... Oké. Hoe gaat het met je vinger? Is de dokter erbij? Goedemiddag. Ah, doktoren. Goeiedag. Zwaar gewond, helaas. Ja, hoe is het met de vinger? Hij leeft nog, hij zit er nog aan. Oké. Kan je nou wel buigen of niet? Een beetje. Oké. Wat was er nou precies gebeurd? Omgeklapt. Zo. Oh. Hey, Shit happens. shit happens. Ja. Ik kan niks anders van maken, dus Hey, maar hard werken, niks verdienen. ik begreep van Ron... Ik ben Bas trouwens. Wacht, zullen we even zo doen? Ja. Oh, goed. Ik ben Bas. Ja, ken je. Jij bent? John. John. En jij bent? Jordi. Ik ben zijn zoon. Hey Jordi. Alles Dat goed, zoeken we jong? nog uit. Zeggen ze. Ja? Dat zoeken we nog uit hoor. Maar, blijven hier staan. Nee, ja, nou... blijkbaar zijn wij zo ongeveer de laatste die hier nog eens langskomen. Want de kranten en Normaal TV gesproken en, wel, ja. En alles is hier al geweest. Ja, L1 is hier al een keer geweest. Maar, Ja. maar wij dan in elk geval nog niet. Maar dit is een serieuze bouwklus. Ja. Dat is zijn hobby, niet de mijne. Wel ons. Ja, ik word er meegesleept. Ah, waar is hij nou? Ja, die is vlug naar binnen gegaan, die had er genoeg van. Dus jij bent meegetrokken Ja. in de liefhebberij van Ron. Het is eigenlijk gebeurd tijdens corona. Had eerst alleen voor zijn stukje een paar poppen, wat versieringen. Maar ja, hij slaat dan weer door. Te veel poppen gehaald, kwam hij niet meer kwijt op zijn stuk. Nou, dan pakken we mijn stuk erbij. Regenbui, alles naar binnen, droog, alles naar buiten. Ja, dat doen we niet meer. Kom, we maken een overkapping.
Oh, ja, dit is wel leuk. Nou, doen we dan ook de doorpret daarbij. Dus ik moet mijn auto nou op straat parkeren. Ron, volgens je buurman ben je doorgeslagen. Ik weet. Maar ik ga niet op vakantie. Ik vind dit veel leuker voor de kinderen. Ja. Dat is echt gewoon, ja, grote kinderen, kleine kinderen, iedereen vindt het gewoon fantastisch. Ja. En gewoon die feedback wat je krijgt aan de kinderen die dat gewoon echt helemaal te gek Ik vinden. kom eens al vragen de kinderen of we alsjeblieft gaan bouwen dit jaar. Ja. Ik zeg natuurlijk gaan we bouwen, maar pas. Want de handhaving is hier ook bij geweest. Dat mag eigenlijk niet. Nee, En de handhaving die zei van als we klachten krijgen, dan moeten we jullie dus de weg laten halen. Ja. Maar als we een klachten krijgen, heb je 6 weken om het weg te halen. Nou, het bestaat maar 4 weken, dus dan zetten we het maar weer op. maar ze in de wet hè. Nee, maar Ja, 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 dat is ja. gewoon voor die kinderen. We hebben zelfs vrouwtjes van in de 90 gehad die met de rollator hier dan naar binnen lopen. Oh, wat chic, oh, dat. Ja, gewoon helemaal Ja, maar te dan gek. is het niet eng genoeg, denk ik. Nee, maar ze dat is ver- Vrouwtjes van kinderen, 90 met een relator. Er zijn er ook die rennen gillend naar de overkant en die zijn heel moeilijk over te halen terug te komen. Nee, Maar het dan, is voor de kinderen. Jordi, Ja, dat hoe zijn oud ben kinderen. jij? 14. 14. Op een schaal van 1 tot 10, hoe eng is het? 10, want dan zie ik zijn gezicht. Wat is dat een held op sokken dan? Ja? Oh, hij ziet er heel stoer uit, maar is hij dat niet? Jawel. Jawel? Dat moet je hebben, John. Ja, Familie, dat van, heet. van mijn dochter moet ik het hebben. Lol. Oh, die moeten we even wegpiepen, denk ik. Wij zijn- even doe dat maar wegpiepen. even. Ja. Jordi, wij zijn een nette omroep, hè? Kom Ja, op. nee. Dus, nee, jij Dat bent mag geen wel, omroep. Jordi. Jij bent geen omroep. Hé, maar doen jullie, komen er elk jaar nieuwe ingrediënten? Ja. Is er Ja. een thema? Nee, het is Halloween. Ja, we bouwen het elk jaar weer anders op en elk jaar koop ik weer nieuwe poppen. Hè. En elk jaar wordt er weer anders ingericht en Ik heb voor probeer dit ik jaar toch alweer een beetje 7, 8 ermee te nieuwe poppen spelen. gekocht. Dus ja. Koop je die via Marktplaats? Nee of, hoor, Action en bij Kranenbroek en Solo. Overal eigenlijk. Noem ze vooral allemaal op. Ja, daarom, want anders is het reclame als ik er één noem. Maar, Ga jij dat maar Ik daar moet doen. iemand wakker maken, maar dat komt zo meteen wel. oké. Ja, wat vindt, dat wilde ik net vragen. Ik weet niet of dat familie is of zo, maar wat vindt de rest ervan? Dat jullie dit zo doen? Nou, we Nou, krijgen alleen maar positieve Ja. feedback. Nee, maar ik bedoel binnen de gezinssituatie. oh nee, dat- mijn vrouw die staat daar in de deuropening te schuilen. Hallo! En die vindt het allemaal prima. Ik heb dit en zij heeft er handwerken en dat soort dingen. Dus, Ja, en aankopen bij de Action Ja, en dit en ja, dat. Maar jij, Carla, jij kunt er wel mee leven? Carola. Carola? Ik wou zeggen kaal, hè? Nee. Nee, ik dacht net Carla gezien te hebben, maar het is Carola. Ik vind het wel leuk, ook voor de kinderen. Het brengt de buurt ook samen. Dat kijk. vind ik het leukste. Ja, eraan. en dat Hele is het ook, dag, dat is het ook. kijken, alle kinderen komen kijken, dat is gewoon het Ik heb leukste. 2 zulke zakken met snoep staan. Ja, dan Geef krijg, mij je, eens boodschap aan tassen mij vol. dan. dan krijg je genoeg kinderen hier. Nee, maar als dat jij is zegt gewoon van, ik ga niet op vakantie, dit is... Nee, dit is mijn lol. Ja. Ja. Ik Ja, vind en het leuk om... kerst, Kerst en Halloween. Ik vind dat leuk. Hij vindt het leuk om anderen blij te maken. Ja, Klaar. zo kan je het ook stellen. Oh, ja. dus jij kunt ook mooie dingen zeggen. Ja, Dat vind ik echt een mooie... Ja, ja. Dat vind het ik uit mooi zijn gezegd. mond kwam, vinden Jordi. wij ook heel raar, maar dat geeft niet. Ja, joh. Hij pakt zijn moment even. Ja. Maar, dus elk jaar wordt er weer een andere draai aangegeven. Ja, het wordt Ja. altijd weer overnieuw ingericht. Vorig Verleden jaar hadden we dan lasers. Hier, in het midden hadden we een grafkist zo opstaan met een hekwerk eromheen. Ja, dit jaar gaat die waarschijnlijk op een trolley. Op een Dan lijkenkistrolling. ja, officieel uit een begrafenisonderneming. En dan gaan we kijken of we daar wat leuks mee kunnen doen. We gaan niks verklappen. Nee, zeker niet doen. Ik zou zeggen, moet je hier over een week terugkomen, dan is het weer ingericht. Ja. Oké. We hebben nog foto's van vorig jaar. Ja. Ik heb zelfs filmpjes. Oh nee, Ja? nee, ligt bij de haaien. Ja, nee, die van jou liggen bij de haaien. Ja, de mijne ligt bij de haaien. de Mijn telefoon Noordzee. ligt in de Noordzee. In de Noordzee? Ja, ik was haaienvissen. En In ik de buk- Noordzee? En ik buk en ik kwam zo, poep.
Haaienvissen. Ja, ja. Vrij gezellig dag. Ja. Het was Ah, ja. alleen niet meer zo gezellig. Het was jawel. wel vrij, maar niet meer gezellig. Nee, zonder telefoon. Ja, zonder telefoon dan ben je ongelukkig. Ik ben gewoon door gaan vissen. Je kan er toch niks aan doen, dus En erachterna duiken was Ga, de ga jij ons iets laten zien? Ik 24 ben even aan meter. het opzoeken. Ik zou bijna zeggen, kijk eens, Ja. in je eigen archieven ben je alleen. Ja, nee, maar dat vind ik dan weer minder leuk. En die jongen, Nee, maar- die man van TV11, die zou dit jaar weer komen filmen. Ja. Oké. Want Hé, maar wanneer is het klaar? over de week. Volgend weekend, dan is het volledig sowieso ingericht en gedaan. Het zeil gaat er als het goed is vandaag overheen. En het zeil gaat er omheen. Dus dan is hij helemaal klaar. En Ja. dan gaan we maandag inrichten. Dus hier, Maandag, dinsdag. hier komt een ingang naar de overkapping. En dan is dat hele stuk is helemaal dichtgemaakt. En dan wordt het helemaal de donker. En zijwanden, dan komen er alles. lasers in en rookmachines staan erin. Ja. Dus ja, dat is, Dus. het is echt leuk. Dus, Veel succes, jongens. kom En, terug om Misschien dat te ik kijken nog- met je kinderen. Misschien dat ik wat ga doen met muziek, ik weet het nog niet. We zien het wel. 25 is het drukste. want heb, dan- Ja, dan is het hier Halloween 24, tocht. 25 oktober. Ja, dan is de tocht. Ja. Dan komen alle kinderen hier echt langs. Maar de kinderen, die moeders die nu zo fietsen, die moeten vanaf volgende week als dit opstaat, allemaal zo fietsen, want Ja. de kinderen willen allemaal snoepje halen. Ja.